beginnen. Het is vrijdagavond en dat betekent weer een nieuwe weekendvideo voor jullie. Yeah. Hier naast me is op dit moment Tijger aan het spelen met een zoutje. Hij vindt het altijd zo geweldig. Hij en touwtjes is gewoon één. Ik zal jullie even omdraaien, dan kunnen jullie het beter zien. Het is wel een beetje donker, maar... Tijger en touwtjes, dat is gewoon... Zijn lievelingsspeelgoed. Oh, die twee? Gaat hij erbij liggen, luilak? Mis. Poesmis. Pak hem dan, pak hem dan. Touwtje pakken. En die andere ligt gewoon doodleuk naast mij. Die kijkt mij aan. Oh, jullie zien het niet. Maar die kijkt mij nou aan. Houdt hij ook van? Oh, die houdt er ook van. Alleen je ziet het niet, want het is net te donker om te vloggen. Waar is zijn touwtje nou? Oké, dames en heren. Licht even aangedaan, zodat jullie het even beter kunnen zien. Maar ook Roppo houdt van touwtjes. Hoor, er komt nog één aan. Je moet er eigenlijk twee hebben. Woe! Zag je hem kijken? Oh. Dit is geweldig. Zijn jullie touwtjes gek? De katten spelen nog even door met een touwtje. Maar ik ben afgelopen dinsdag naar het ziekenhuis geweest, zoals jullie weten. En ook daar heb ik speciaal voor jullie aparte filmpjes voor opgenomen. Echt speciaal voor jullie om het duidelijk te maken. Ja, wat er nogmaals aan de hand is met mij. Hoe het is gevorderd. Nou ja, ik zeg gewoon, kijk maar gewoon even. Want volgens mij gaat er iemand inbreken in mijn eigen vlogs. Kijk maar. Oeh, ik breek even in mijn eigen vlog. Het is dinsdag. Momenteel is het dinsdag. Ik ben onderweg naar het UMCG in Groningen. Ik dacht van, ik hou jullie toch even op de hoogte. Even extra filmpje maken voor jullie. Voor in de vlog natuurlijk. Ja, mijn halfjaarlijkse controle. Ik ga jullie op de hoogte houden straks. Wat de vorderingen zijn. Of er ook vorderingen zijn. En wat er verder gaat gebeuren. Dus, maar tot nu toe zijn we onderweg naar het UMCG. En jullie horen later meer. Dus ik zou ben een beetje zenuwachtig, zeg het maar even bij. Want ja, je kunt zelf niet binnen in je buik kijken wat daar allemaal gebeurt natuurlijk. Dat kunnen alleen maar zij. Dus, maar we wachten rustig af en ik spreek jullie straks na die tijd. Tot straks. I can shake it, shake it. Ja, zijn we weer op de terugweg, jongens en meisjes. Ja, eigenlijk wel goed nieuws. Het slechte, of ook wel slecht nieuws, dat is natuurlijk die bijwerking van die pillen. Heb ik jullie al op de hoogte gehouden. Daar moet ik even over nadenken wat ik ga doen ermee. Je kunt overstappen op andere pillen. Maar ja, dan ben je weer bang dat die het slechter doen dan deze. Want in principe doen die pillen die ik nu doe, buiten de bijwerkingen om. Doen die het? Nou, hoe doen die het? Die doen het goed. Duim omhoog. Die doen het gewoon super. Want één kiest is helemaal weg. Helemaal verdwenen. Die zat aan mijn eiers. Een van mijn eierstokken. Vastgeplakt. Die kunnen ze nergens meer zien. Op de echo. En die andere, die grootste, zeg maar, die ik aan de rechterkant heb, die is een beetje gekrompen. En ja, de buikpijn is minder. Alleen, ja, die... bijwerking eromheen, dat is gewoon rot, want ja, hoe noem je dat? Dat houd je tegen in de dagelijkse, ja, de belem, dank je, dat woord zocht ik, dank je wel, ik ben zo blij dat je mee bent. Dat belemmert je in de dagelijkse bezigheden, want ja, je wil gewoon graag aan de slag, de muren komen op je af, je wil wat doen, maar je weet gewoon, je bent gewoon bang dat jij een aanval krijgt, of weet ik veel wat, dat soort rare dingen. Maar ja, dus ik hoop dat dat ook op de duur gaat verdwijnen. Dus dan zijn jullie op de hoogte. En dan ga ik weer terug naar de normale vlog met jullie. Bedankt. Nou, ik hoop dat het voor jullie.
jullie duidelijk was. Hebben jullie er nog vragen over? Post dan even een reactie hier onder het filmpje. En wij gaan verder met de katten. Je hebt hier wat nieuws verzonnen. Oh, daaraan. Oh, oh, Roppo, tijger, kijk eens. Wat zijn jullie rare katten? Met touwtjes spelen jullie wel, maar zodra er wat aanhangt, zoals dat... Ja, en dan spelen jullie niet meer. Echt, rare katten. Ja, jullie zijn hele rare katten. Echt waar. Goedemiddag, dames en heren. Leuk dat jullie ons dus kijken. Het is zaterdag. Etenstijd. Rond etenstijd. Ik ben bezig met siliconkarnen. Kijk. Oh, het staat er wel andersom, maar er staat in elk geval siliconkarnen. Ik kan het niet puzzelen. Ik had spiegelen, helaas. Daar ben ik druk aan. Ik ben aan het, mee bezig. En wat jullie horen op de achtergrond, dat zijn de twee heren. Die zijn ouderwets tafelvoetballen. Een keer wat anders dan de kinderen. En hoe staat het, heren? Hoe staat het ervoor? Wie staat ervoor? Met? 5-0. 5-0, dan moet je toch een beetje beter je best doen, hè? Ja, ja, ja. Smoesjes. Hartstikke gezellig. Zometeen even lekker eten. Vanavond een paar hapjes op tafel, moet ik zeggen. Een fijne zaterdagavond zo. Goedenavond, dames en heren. Het is zondag. Hey, weer verlichting. Het is echt magic. Nou ja, het is de telefoon van Wout. Hallo. Ja, een rustig dagje vandaag. Niet zoveel gedaan. Dan pak ik de camera er nu bij. Pas bij. Een beetje regen buiten. Vies weer. Niks kunnen doen buiten. Vanmiddag wel heel even visite gehad. Van de ouders uit Menen. Dus dat was dan wel even gezellig. En nu even lekker achter de buis kijken naar vlogs van niemand minder dan... Enzo Knol. Ja, want ik loop alweer iets van 6 vlogs in achter of zo. Ik zei ja, ik volg hem niet meer elke dag. Maar af en toe een vlog kijken, daar word je gewoon vrolijk van. Vooral van zulke dagen als nu, want de klok is verzet vannacht. Afgelopen nacht is de klok dus een uur verzet. Dus je bent helemaal uit je ritme. Je voelt je de hele dag gewoon... Bäh. Ja, lach jij maar. Maar ik moet echt 2 dagen bijkomen. Ik ben niet eens een kind. Ik ben een volwassene. En ik moet gewoon 2 dagen bijkomen... van een stomme zomerklok die weer een uur vooruit is gezet midden in de nacht. En wat doe je dus? Zoals ik altijd al zeg. Als je je buh voelt, dan ga je vlogs van Enzo Knol kijken. Want dan lach je altijd de hele rompen scheuren ze uit, zeg maar. Scheur uit de broek. Dus heb ik wel altijd van Enzo zoiets, ja. Dan lach je gewoon de scheur uit de broek. En dan vergeet je zo hoe jij je voelt. Dat je je buh voelt. En dat vergeet je dan heel snel. Ik ga meestal drankje drinken. Jij gaat meestal drankje drinken. Ja. Oh, en wat voor drankje is dat dan? Smurfendrank? Nee. Hey mensen, trouwens, als één van jullie kijkt en die weet wat de ingrediënten van een smurfendrankje is, zet AJB hier alsjeblieft hieronder in een reactie. Want ja, ik wil deze meneer een keer weer dronken hebben. Vind ik leuk. Die heeft het al over smurfendrank. Kan ik niet over. Nee, nou, dat wil ik een keer meemaken. En dan willen de kijkers ook wel zien, neem ik aan. Ga ik slingeren. Oh, dat is nog leuker. Dan hebben ze nog mooier in beeld. In elk geval, wij gaan dan even genieten van de zondag, dames en heren. En ik sluit dan gezamenlijk uiteraard straks met jullie af. Dus tot later. Dames en heren, ik was bijna weer vergeten om af te sluiten met jullie. Uh-oh. Maar bij deze, ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Doe dan even een dikke duim omhoog. Abonneren kan hier beneden. En ik check jullie elke woensdagmiddag weer een nieuwe vlog. Staat voor jullie klaar. En dan zeg ik zoals altijd, tot snel. Beste mooi weer. En mooi.